Gerard van Looijengoed van Landschapsbeheer. Dit is een voorbeeld van de activiteiten die je in het kader van het herstelprogramma doen. Ja, dat klopt. We zijn hier kort geleden aan het zagen geweest. Er zijn wat ratelpopulieren uit de singel, uit de houtwal hiernaast gehaald. En daar zijn weer inheemse soorten voor teruggeplant. Dat is dan nodig, want het lijkt het vrij rigoureus. De stammen binnen aardig 4 jaar, zeggen. Ja, in dit geval is dat nodig. De ratelpopulier, als je daar niet wat aan doet, dan neemt hij eigenlijk de hele houtwal over. Dan krijg je 1 soort beplanting. Ja, en daar komen ook vogels op af, maar niet zoveel als dat je nu ziet met wat struikvormers erin en wat meer eiken. Zodat je wat meer diversiteit krijgt. Dat is het doel erachter, meer biodiversiteit, staat het hier? Ja, meer biodiversiteit en een fraai landschap. Het project heet Herstel Droge Dooradering. Wat is nou droge dooradering? Nou, droge dooradering is eigenlijk het tegenovergestelde van de natte dooradering. Dus natte dooradering zijn slootjes, meren, kanalen, zeg maar. En de droge dooradering zijn eigenlijk groene, opgaande landschapselementen, bomen en struiken. Dus de houtwal en de singels vallen daaronder? Ja, de houtwal en de singels. In de zuidelijke wouden, in de noordelijke wouden natuurlijk, op de Schelling en rondom Sint-Nicolaas gaan. Ja, en dan ben ik nog wel wat betenksten, wat voorwaarden om dat project maar te doen. Nou, je moet een link met landbouw hebben, dus het moet aan grenzen aan agrarische grond of je moet zelf landbouwer zijn. En je tekent ervoor dat je het in stand houdt voor 10 jaar. Zie je niet iemand het in stand houden we en grenzen om een landbouwgebied? Ja, klopt. Die instandhouding is wel belangrijk. Het zijn natuurlijk publieke middelen. Dus ja, dan wil je ook als overheid, provincie en Europa dat geld goed besteed is. Dus dat moet je gewoon laten staan zoals het nu gerealiseerd wordt. Dit project is al even on the go. Wat voor fase zitten we nu? Ja, er is nu een hele hoop al uitgevoerd. En we zitten nu weer in de fase dat we weer gaan werven, zodat we van het najaar weer verder kunnen met de uitvoering. En het werven, dus er worden mensen zocht, of partijen zocht, die het hier allemaal doen moeten. Ja, dus als landbouwers, nou bijvoorbeeld we staan hier bij een stukje van een kerk. Mensen die dus landbouwgrond hebben, zeg maar, die kunnen meedoen. Die kunnen zich aanmelden. En dat hoeft ik net een hele grote lenen te wezen of zo? Nee, er is niet echt een eis voor wat het minimum is. Het moet wel echt landschappelijk zijn. Dus het is niet tuininrichting of erfinrichting. Maar in feite is er een hele kleine drempel maar om mee te doen. Kees van der Lageweg van ELAN, dat is een organisatie van agrarische natuurvereniging. Wat is het, Krek? Het is een collectief van agrarisch natuurbeheer. Daar binnen Zon van in Friesland en wij binnen van het gebied Zuidoost-Friesland. En wat is hier mijn rol in het project? Onze rol is dat wij partner in het project binnen. Wij door dit project is mooi ons collectief Landschapsbeheer Friesland. Noordelijke Friese Waarden is een oorcollectief zit erin. Het Lege Midden zit erin, ik een oorcollectief. En dan nog het collectief Waardevogels. Dat is die verzin de Waardeneilanden. Dit suggereert dat er een belang is voor de agrariërs? Ja, dit hele project heeft eigenlijk al het onderhoud wat dienen wordt, de actie die pleegt wordt, grenzen het al jaar om een agrarische groen. Dat is eigenlijk de verbindende factor. Maar wat had de boer erom? De boer die kan zien houtsingels, BM-wallen, die het van slechte kwaliteit winnen bijvoorbeeld. Die het net in aanmerking kwamen voor het reguliere agrarisch natuurbeheer. Die kan hij hiermee weer op een kwalitatief niveau krijgen dat het in de toekomst wel beheerwaardig wordt. Plus het is ook een stukje achterstallig onderhoud wat nou gewoon uitgevoerd wordt. Treintje Keuler van de Plaatselijk Belang naar je Holpeer. Ja, je bent eigenlijk een beetje de bemiddeler tussen de individuele partijen die het je willen willen en de projectleiders. Hè? Ja, want wij hebben als dorp een plan gemaakt van ons dorp, omgevingsvisie. En het motto daarbij is dat wij het dorp in het groen willen zijn. En daarbij is dit project natuurlijk een hele mooie aanleiding om ook onze eigen bewoners te stimuleren om daaraan mee te doen en om iets aan verbetering te brengen in het kader van die POP 3 gelden. POP 3, zo heet dat nog een keer, die subsidies van Europa en de provincie. Zo heet die subsidie en zo is het bij ons ook bekend geworden. En wij hebben in het voorjaar van 2018 een voorlichtingsbijeenkomst gehouden met ELAN en Landschapsbeheer. En die hebben verteld wat er mogelijk is in het kader van dit project. En vervolgens konden bewoners ook allemaal al aanwijzen op de kaart waar ze wonen en wat hun eventuele wensen of mogelijkheden zouden kunnen zijn. En dat heeft heel goed gewerkt, want er zijn meer dan 30 aanvragen op dit moment.
Dus ja, dan is het wel duidelijk worden wat dat mogelijk is om het landschap te verbeteren. Ja. En ik heb begrepen dat een deel dus al in uitvoering is. Het is ook dat de kerken gebruik van gaan maken en de agrarische ondernemers. Maar bij ons zijn het voornamelijk de bewoners die dus nu heel hard hiermee aan de gang gaan. En dan kan het heel simpel zijn zoals een BM die het erbij maakt. Nou, het gaat vooral om die verticale elementen. En dan gaat het om een boomwal of een singel of een haag. Of het renoveren van een dobbe en een solitaire bomen. Het zijn allemaal verschillende mogelijkheden. Als je maar aan agrarisch gebied grenst, dat was de voorwaarde. Dus dankzij dit project en je visie dan wordt dit hier een hele biodiverse omjouwing? Ja, dat hopen we natuurlijk wel. En we hebben dus ook gezien het succes gezegd van nou, misschien dat andere dorpen er ook gebruik van willen maken. En via de Vereniging Kleine Dorpen is er een bijeenkomst geweest om ook de andere dorpen daarvan op de hoogte te stellen en te laten zien hoe we dat hier gedaan hebben. Ja, want hier in de stelling wordt het alleen nog al om Zandje-dorpen, hè? Er gaat om 17 dorpen die in dit droge dooraderingsgebied liggen en die er gebruik van kunnen maken. Ja. Verenigt uw krachten. Zo kun je het zeggen, inderdaad. Ja. Hier staan we weer bij Makkingeer. Ik een houtwal. Wat zit hier al die planten? Nou, er worden hier een aantal soorten struiken geplant. Dus wat rozen, Gelderse roos, meidoorn, sleedoorn. Zodat je wat meer soorten krijgt die ook wel interessant zijn voor de vogels. Om verschillende vogels hier te krijgen dus. Ja, klopt. Dit project dat is vorig jaar uitgezet? Ja, in 2017 aangevraagd, in 2018 is het echt gestart. Dus is er al resultaten zien of is dat nog echt te betitelen? De eerste maand die moet eigenlijk nog komen. Nou ja, je ziet overal wel in het landschap dat er heel veel gebeurt. Dat merken we ook, dat mensen daarop reageren. Dus je ziet het wel. Alleen de dingen die allemaal nieuw zijn aangeplant, ja, dat duurt nog even voordat die weer groot zijn. Toch een mensen kun je makkelijk omhoog of zeggen ze nog apen en beren op het dik? Ja, sommige mensen wel. En andere mensen moet je echt even overtuigen. Die moeten bij de buurman zien. Nou, apen en beren, die zijn er wel. Er wordt nu heel veel aangelegd en hersteld. En eigenlijk is het de bedoeling dat het ook weer in beheer komt. Dus bij Elan een contract en dat de boeren of de eigenaren er ook een vergoeding voor krijgen om het te onderhouden. Alleen dat lukt tot en met 2021 in ieder geval niet. Dan begint een nieuwe periode en dan is dus de vraag of er voldoende geld weer beschikbaar is om al die elementen in beheer te nemen. En wat zou dat dan voor consequenties hebben in 2020? Nou, dat er mensen nu dus wel dingen hersteld hebben laten worden in dit project, maar dat ze daar dus geen vergoeding voor krijgen voor het onderhoud. Dus gaat het dan om grote kosten? Nou, het is een vergoeding die afhangt van de leeftijd van de beplanting, zeg maar. Dus voor zo'n oudere wal krijg je wat meer geld om het te onderhouden dan voor een hele jonge wal. Maar het is toch vaak wel een stukje motivatie ook om met het landschap bezig te zijn. En apen en beren, dat is ook biodivers, hè? Ja, die zijn ook biodivers. Ja, dus, niet in deze.